We hebben de storm achter ons gelaten. En tijdens het weekend krijgen we ook niet meer met een stormachtige wind te maken. Maar dat wisselvallige weer zijn we voorlopig nog niet vanaf. En dit soort dreigende wolkenluchten. Op nadering van een regenbui gaan we beide weekenddagen van tijd tot tijd tegenkomen. Maar gelukkig valt niet het hele weekend in het water, want er zijn ook geregeld droge momenten met ruimte voor de zon. En dat zijn bij uitstek dan ook de perioden om lekker naar buiten te gaan. Als we dan bij de zaterdagochtend beginnen, zien we dat de kustgebieden kans maken op wat buien. In het noordoosten en oosten van het land overwegend droog, met daar de meeste ruimte voor de zon. En vanuit het zuiden begint de bewolking dan langzaamaan al wat dikker te worden. En dat is vaak een teken dat er regen aan zit te komen. En daar krijgen we dan vervolgens zaterdagmiddag mee te maken. Na die regenzone nog een paar losse buien. Ook in de nacht na zondag blijft het vrij buig. En zondag overdag verspreid over het land. kans op een regenbui. En later vanuit het zuidwesten weer opklaringen. Na zaterdagmiddag hebben we dan met die strook van regen te maken. Temperaturen rond een graad of 10. Veel bewolking. Echt een beetje van dat. Druilerige herfstweer en ook nog wel een vrij stevige wind, een matige tot vrij krachtige wind uit een zuidelijke richting. Na zondag hebben we dan met wat meer losse buien te maken. Is er tussendoor iets meer ruimte voor de zon? Vooral in het zuidwesten breekt in de loop van de middag de zon wat uitbundiger door. Het is dan net een fractie warmer met temperaturen rond 12 graden. Als we nog wel even vooruit gaan blikken naar de dagen na het weekend, zien we dat die wisselvalligheid blijft. Dagelijks wel kans op wat regen. En de temperatuur ligt dan rond 11 of 12 graden met een wind uit het zuiden. Dan wens ik u een mooi weekend.